ben Sybrand. Ik rap eigenlijk. Ik ben vanuit de rap in de slam poetry gerold. Vanuit de rap en de slam ben ik ook zelf beginnen organiseren. Van wedstrijden tot gewoon open podia tot avondjes eigenlijk. Met van alles en nog wat aan. Dat maakte een verschil voor mezelf, introspectie, maar ook voor te leren om te gaan met de wereld en alles daar rond. En te leren vatten hoe dat mensen omgaan met de wereld eigenlijk. En ook om dat terug toe, weet wel. Je ziet mensen openbloeien doordat ze het woord vinden, doordat ze het verhaal komen. En ook ik zelf ben opengebloeid op die manier. Maar het is eigenlijk ook doordat vanuit de stad en de bibliotheek komt, is het een soort experiment dat geïnstitutionaliseerd wordt. Het is eigenlijk ik als rapper zit tussen mensen die totaal niet uit de hip-hop achtergrond komen, die meer uit de literaire, niet de gesproken woordomgeving komen. En dat is allemaal oké. En dat is eigenlijk het schone aan dat project, dat al die verschillende visies op woord samen zijn en samen dingen kunnen doen. Het ligt aan stuk, geen compassie niet meer. Ben het noorden, kwijt, er wordt nu op geluk genavigeerd. Ben die lompe haast die te klompen paast. Pas iedere stap aan, maar ik hield te lang geen rekening. Mijn leven zonder een stappenplan. En ik weet niet of ik het aan elkaar wil platten, man. Ik zou verzekers platten aan de lopende band. In een reken met zoveel anderen die niet weten wat gedaan, wat vergeten, s'nachts rondlopend op de baan. Ik heb dit versmeed, tegelijkertijd een hele hoop gedaan. Mezelf verweten, maar nu weet ik tenminste beter waar ik staan. Al door eten vuur gegaan, maar let een smid, hou eens de deuren slaan. Ik ga niet leven op de middelmaat van ander tevenaar. Nou, zie we trekken ons eigen plan. Ze van het gaat ons al niet aan. Maar je kunt toch niet verwachten van mij dat ik wacht op hier. Je toch niet wil geloven dat het nog beter kan. Fragment van een fragiel bestaan.